In het kader van de Sportweek geeft wielerploeg Jumbo-Visma deze en volgende week meerdere fietsclinics op het Speelpark in Venray. In totaal maken zo'n 450 kinderen hun eerste meters op de racefiets. Nou, wij hebben hier voornamelijk via de gemeente de scholen zijn uitgenodigd om hier fietsclinics te krijgen voor op de racefiets. Dus de meeste kinderen zitten natuurlijk wel vaak op een mountainbike of op de gewone fiets, maar hebben nog nooit op een racefiets gezeten. Een eerste keer op een racefiets, hoe bereid je kinderen erop voor en wat laat je ze doen? Nou, wij vertellen vooral van tevoren even het verhaal over de racefiets. Wat het precies inhoudt, waar je allemaal op moet letten. Het stukje schakelen en remmen is natuurlijk heel belangrijk voor de veiligheid. Ze krijgen allemaal een helm op. En dan gaan we al heel snel gewoon op stap met ze. En dan gaan ze het vanzelf ervaren hoe het is. Ja, ik zag zo snel fietsen, slalommen. Ook een stukje vaardigheid op de racefiets leren ze. Ja, kijk, het gemakkelijkste natuurlijk op een fiets is om hard te fietsen. Dat is natuurlijk helemaal niet zo moeilijk. Maar ja, je moet ook een keertje links of rechtsom. Dus ja, ze moeten wel behendig worden met zo'n fiets. En zo'n fiets is natuurlijk net even anders. Je zit met een andere houding op de fiets. Je krijgt vaak wat last van je nek en van je rug. Dus wij proberen daar echt wel hele handige oefeningetjes mee te geven. Waardoor ze gewoon heel snel behendig worden op zo'n fiets. En dan kunnen ze ook wat gemakkelijker harder fietsen. Ja, de eerste kinderen zijn vandaag geweest. In totaal komen er, ik begreep, 450. Hoe zijn de reacties tot nu toe? Ja, weet je, we zijn er nu voor de tweede dag. En we komen volgende week ook nog 2 dagen. En we doen het al heel de zomer, door het hele land heen. En de reacties zijn heel positief. En in het begin vinden ze het natuurlijk heel spannend om op zo'n fiets te stappen. En dan hoor je ze allemaal een beetje gillen en roepen. Maar eigenlijk binnen een kwartiertje is het heel snel weg. Want dan hebben ze het een beetje door. En dan zijn de meesten zijn erg enthousiast. Je hebt natuurlijk altijd wel kinderen erbij zitten die het iets minder leuk vinden. Maar over het algemeen zijn de kinderen heel blij en willen ze heel graag niet naar school toe. Ja, dat Nederlands fietsland, zeiden we straks al. Toch zijn jullie bezig met de promotie van wielrennen door heel Nederland. Ja, hoe gaat dat in zijn werk? Nou, we proberen vooral de linken te leggen met de verenigingen. Er zijn heel veel wielerbanen in ons land en heel veel wielerverenigingen. Alleen ja, daar merken we natuurlijk ook dat de aanloop van de jeugd niet echt storm loopt. En ja, dan moet je toch ergens gaan beginnen en dat is dat dan toch op scholen. En dus we proberen met de verenigingen de linken te leggen naar de scholen in de omgeving. En dat werkt op dit moment hartstikke goed. Is er ook al een nieuw talent gespot? Ja, die heb je overal, maar ze zijn nog zo jong. Het gaat er eerst om plezier en dan komt de rest daar achteraan wel.